Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal en Haima Service en Auto's. Goeiejoen en welkom bij het IFKS-journaal 2024. Bij de SKS Bleut ont de laatste dag spannend en zoomen dat bij de IFKS krijgen. Waar wit. We hebben een verslagjouwer mooi in de B-klasse. We zorgen efter de schermen op het werk bij skippers en we hebben zelfs voor jou een wedstrijdverslag uit de A-klasse. Zo'n zegt de scootjes, 8 dagen lang, fjouwe klassen. De IFKS is los. De IFKS is weer officieel los dus. En dus rucht het elke nie en ik de pielken op de regerend kampioen in de A-klasse. Pieter Jilles Tjoeker. Hij was al 2 keer kampioen, verliezen hier dus weer. En dus zucht elke nie naar hem. Is hij weer een van de grote favorieten. Nou, dat was net een vraag niet. Ik ben nog genoeg die wil partij houden. Hè? Dus nee, dit wordt weer een spannende week. Hoe is die taal op een nieuw kampioenschap? Is dat oors als verliezen hier? Nee, eigenlijk hebben we net followers die zo variëren. Gewoon lekker volle zielen, alle trainingswedstrijden meepakken, volle trainen. En voor de rest nee, net echt horen dingen in. Ik verneem voor de rest een ontspannend sfeer om boord. Er zit hier in een boek te lezen. Gaat wel lekker toch? Ja, nou ja, dat moet ik. Ik moet nou even ontspannen en dan straks vol viewen. Hè? Wat verwacht je ervan? Nou, dat wordt een super mooie zielerij. Ik heb er heel veel zin in. Wij winnen. We doen het uiterste best. En dan het moment wat elke niet voorkomt. De wedstrijd. De grote A-klasse. Ken de sterke jerken goed voortkomen en de favoriete rol Wiermaatje. Hier liggen ze in de midden, met anker in het ziel. En ze zielen van begin af aan, met windkracht draaien en een Olympische baan op een deel. Ze binnen heel goed voort. De start weer goed. We vonden dadelijk hartstikke mooi voort. En aan de goede kant van de baan blijven. Op een gegeven moment een windskifting, dus die kregen we mooi mee. Nou, ik denk dat we daar hele goede zaken in hebben. En hier zie je die op een deelbaan in zien werk. Aan de linkerkant een boei en aan de rechterkant van het scherm een boei. En dus mooi de meesten kiezen, hokkerkant uit gaan willen, de skippers. Hier zien we nou de grote geert die de boei beziekert te ronden. Zocht ik het publiek in hielpen. Ze hoop je zo graag op een mooie wedstrijd. Maar heel eerlijk, ja, voor de sterke jerk is het mooi. Links, daar in beeld. Maar je zag het, rechts. Elke niet mat heeft er mooi. Jester maar, ze kan net in de buurt komen. En dit is ik net, de strijdber van Drielst, Steven Siesling. Toch wel een van de favorieten. Goed, vast seizoen draait. Gewoon keurig. Maar hier in Hielpen is het lang net genoeg. Ze eindigen op een 10e plakje. En dan nog dit opvallende moment. De grote geert. Je zegen hem bij de boeironding. Maar nou ben alles al naar beneden. Ze ha malheur, pech. De gaffel is stikken en dus kunnen ze net verder zielen. Dan moet ze repareren. Heel gauw, want morgen staat staren op de planning. En ja, dan kun je net mooi dit soort praktijken aankomen. Verrucht je de pielken weer, zat elke niet het eigenlijk die hoort op de sterke jerken. Hier komen zij op de finish af. De sterke jerken wint 4 uur in Hielpen. Wordt het kampioenschap nog spannend? Ja, zeker. Daar zit ik net doorheen. Waarom net? Nou, de concurrentie is er wel. Ja. Oké, je wordt net volle versioen. Jawel, ja, dat ben ze al, ja. En dus steekt het klassement. Dat is makkelijk na de eerste dag. Want ja, de uitslag is gewoon het klassement. De sterke jerken op 1, het dwarp Jestermar. Op 2, vrouw Jantje van Starem op 3. En we zoeken daar verderop op nummer 10, de strijdber. Een van de favorieten, Silmoon. Toch echt beter uit de farve komen matten. En de nummer 16, ze moesten op Jan. En dus binnen ik de hikkensluiter van Joet,
de Grutte Geert. Scootje skipper wezen, het is een hele put, maar het is ook maar gewoon een hobby. En binnen jou nou benijd wat voor werk die skippers eigenlijk doen? Ja, dat zochten we vanzelfs voor jou uit. Joet Diana Visser, skipper van Gautum. Voor haar werk komt ze over de hele vraat. Mijn naam is Diana Visser, ik ben 38 jaar. Ik ben multicat skipper van mijn werk. En ik ben skipper op het Gautum scootje in de Lietse A. Wat is een multicat precies? Ja, het is een multifunctioneel skip, nemen ze het zeg maar. Dus we kunnen hijsen, we kunnen duwen, we kunnen slepen. Ik is er alles mooi. Nou, ik ben mijn koffer maar eens aan het inpakken, want ik moet morgen weer naar Dubai om aan het werk. Nou, zo ziet hij eruit, zeg maar. En waar zit je? Ik zit hier, ik stuur hier en ik bedien deze guttelieren hier achterop. En ik vaar met het skip. Het skip is 24 uur per dag in bedrijf. En ik werk hier daarvan zeg maar tolenvoeren. En dan mijn collega, de stuurman, die werkt ik tolenvoeren. Zit je de hele tijd achter het roer? Soms zit ik daar tolenvoeren lang op die stoel. Ja, dat is wel heftig, maar heel vaak heb ik wel eens een pauze. Maar soms ga je net eerst niet om te eten. Nee. Nou ja, dit is mijn werk er nu, zeg maar. Nou zit je op het Gautumer scootje. Hoe is dat in verhouding bij het werk op een multicat? Ja, je bent ik leidinggevende. Dus ja, voor de rest, ja, dat verschilt net zoveel. Je moet gewoon de goede poppetjes op het juiste plakje zetten en je moet een hoop dingen regelen. Dus wat dat betreft komt het wel redelijk door iemand mee werk. Ja, natuurlijk het varen zelf, dat liep het net eens op elkaar, maar ja, het droog beide. Maar dat is toch de enige overeenkomst. Ja, is het verschil gigantisch groot? Ja, je bent nou een helm houdt en als je bij je in de sturen zit, dan jij helemaal niks. Dan gaat alles gewoon. Nou, je hebt al hendels en dingen en nou zie je buiten in de elementen, in waar en wien en mijn helm houdt in de hand, zeg maar. Dus dat is net met elkaar te vergelijken, nee. Waar eindig je in? Wat voor plak? Nou, ik hoop top 4. Een week mooi rinnen in deze prachtige vloot van de IFKS. Hoe is dat? Collega Laura Oosterlo docht het voor u. Van begin online. En dat wij zeggen van begin, dan bedoelen we echt begin. Juster, doen ze mooi bij de tarriering. Sjoerd, is zo nou in die dat skip beet? Dat hele scootje? Hey, leuk dat is just. Ik ben Laura en de komende weken ga ik samen met de bemanning van Eelkje 2 een week lang ervaren hoe IFKS is. Elke dag mij mij en Joet is daarin. Daarin zit vooral in het teken van, nou, kom op het plak waar ze beginnen. Dus morgen niet hielpen. Het is namelijk Joet Vreed. En dan is er Joen een grote opening. En er gebeurt van alles onderwijs. Dus ik ben heel benieuwd wat er daar brengt. Ik ga 12 van de bemanningsleden paraat voelen om mij toch deze week in te slepen. Nou, ik ben Sjoerd Nauta. Ik kom in de Riels en ik zit op het scootje Deelkje. En ik zit op bij het zwart onder de bakbolkan. Fantastisch. Nou, ik ben Huylt. Ik ben 22 jaar, ik kom in Baard en ik zit bij de varkens te helemaal. Ja, dat is me letterlijk een keer hoe het is, want het is. En je beslepen mij toch de hele week winnen. En alles wat ik net weet, dat maak ik in vregen, toch? Ja, altijd. Ben je dan best aan onderwijs? Helemaal van snits naar hielpen, dat is best een eind. En ik jaren dat we azen bij een sluis zitten, waar de devils drok bij kennen. En het scootje leidt nu aan de zijkant. Die moeten dus wij en die moeten dus achter het rubberboordje lutsneren. En bent u nou zo meteen achter dan? Achter deze Achter deze. Sjoerd, is zo nog in die dat skip beet? Dat hele scootje? Als zo dan loslist, wat gebeurt er dan? Net anders. Dan doen we dat wel. Dan ben je scootje. Ja, dat wordt een drege weekend. Wat een hele weekend, dan is het op zoek daar. Oh ja. Zo, de gieter. Nou jongens, het heeft even deuren. Ongeveer, hoe lang is het weer al? Zo aan een uur of zo. Maar we zijn de eerstvolgende die er terug in bij je. Ik ben nu bijna in Hilven. Daar hebben we de hele dag hier. We vullen morgen 10 hoe de fit vaart.
Het is geopend. Ik ken er los. Een hele goede morgen. Het is de dag van de eerste IFKS-wedstrijd. De sneun in Hilton. En ik zal de bemanning het zwaaien. Nou, succes hè! De haven loopt weer vol in Hilpen en daarmee komen we aan de eind van een prachtige zieldag. Morgen binnen we weer bij die Orenstad in Omkrieten. Weer het buitenwetter op. Morgen gaan we naar Starem. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalma Staal en Heima Service en Auto's.